abonneren op hem. Want kijk, wat je 2 keer doen, dat ik niet probeer dus abonneer en kijken wat er rond. En echt maar 13 abonnees, dus abonneer gewoon op hem. Ik ben ook al geabonneerd, dus. En dan kan ik dan wel meer accounten. Zoals ik ga even hier op. Het is spekkel. Want deze kant. Diamond. En Brawl Stars Rivals 21. Zo kan het dan makkelijker vinden. En deze kijk. Nu heeft al 14 abonnees. En hij heeft ook al goede video's. Dus. Maar je kan alleen maar op hem hier langs zijn shorts, niet langs zijn video's. Kijk. Yo mensen, het is weer een nieuwe video. Jongens, ik ben eindelijk level 100. We gaan voor het eerst ranked spelen. Nou jongens, we gaan voor het allereerst ranked spelen. Daar ben ik zo blij mee.